Ook op het muziekfestijn Lowlands in Biddinghuizen voelde Snitser meerdere famkes lastig. Nou, ze vertellen eigenlijk allemaal een beetje hetzelfde. Dat ze zaten te plassen buiten en dat ze zijn gegrepen bij hun intieme gedeelte. Ja, en dat is wat ze zeggen. De verdachte is zo'n 2011 al actief op feesten en festivals. Hij is nu oppakt en zit nog vast. De impact op de slachtoffers is groot, zei justitie. Uiteraard zijn ze zich allemaal rot geschrokken toen dit gebeurde. Sommigen hadden gelukkig een vriendin bij hun die hun te hulp schoot. Anderen die zijn snel naar anderen toegegaan, maar allemaal zijn ze weggerend. Er binnen meerdere ongehefters binnenkwamen. Justitie gaat ervan uit dat nog meer famkes troch de Snitser betaasten binnen. Hij heeft inmiddels ook een bekennende verklaring afgelegd. En hij spreekt ook in die verklaring toch over een aantal incidenten waar wij nog geen aangifte bij hebben. En dat is ook de reden waarom wij heel graag willen dat mensen die ook dit is overkomen, dat ze zich toch gaan melden bij de politie.